Maandagmiddag werd na ruim 3 jaar de overgang van de pilot wensbussen naar een echte vervoersvoorziening een feit. Dit geldt voor de wensbus Vredepil-Merselo en de wensbus Kronenberg-Evertsoord. Beiden krijgen 5 jaar ondersteuning van de provincie. Het heeft heel wat voeten in de aarde gehad dit allemaal te realiseren. Het idee is ontstaan dat de behoefte er was, met name in Vredepil, om dus het openbaar vervoer, wat daar nooit geweest is, om daar een oplossing voor te vinden. Maar vanuit de provincie werd aangegeven dat er een optie was om een wensbus te gebruiken, te krijgen. En toen is vanuit Vredepil ontstaan van god, moeten wij daar niet op inschrijven? En toen al vrij snel was de conclusie dat Vredepil alleen het niet rond zou krijgen. En is de dorpsraad van Vredepil en de persoon van Theo Koorter naar Merselo gekomen. God, kunnen wij dat niet samen oppakken? En dat hebben we toen zo gedaan. We waren in Kronenberg en Evertsoord aan het nadenken over vrijwillig dorpsvervoer. En toen kwam de pilot van de provincie langs. Ja, dat was voor ons gewoon goud. Op een gegeven moment mensen uit Evertsoord aangaven van nou, het is belangrijk voor ons dat kinderen zoveel mogelijk naar één school gaan. En van oudsher was dat Kronenberg. Anders dan krijg je dat kinderen naar verschillende dorpen gaan, naar Leneveen, Amerika en misschien nog een paar naar Kronenberg. Daardoor wordt de jeugd uit elkaar getrokken. Ze hebben geen binding meer met elkaar. Dat gaat ten koste van onze jeugdvereniging. En zo begint van onderaf eigenlijk de afbraak van de sociale cohesie in het dorp. Dus die vonden dat die kinderen samen naar één school laten gaan gewoon heel belangrijk. Maar voor het zover was, moest er heel wat werk verzet worden om de juiste personen op de juiste plaats te krijgen en de pilot in gang te zetten. In het begin is dat met name marketing, gewoon huis aan huis belletje direct doen. Mensen zeggen van, heb jij een kop koffie, dan heb ik een interessant verhaal voor jou. En dan gaan kijken of zij interesse hebben om mensen in de bus te laten meerijden. En dat is gelukt. We hebben heel veel schoolkinderen die we gereisd hebben, heel veel studenten. Vervolgens met de chauffeurs afspreken van, goh, vind jij het slim om 1 vaste dag te hebben in de 2 weken, zodat ik makkelijk een agenda kan maken. Vervolgens een systeem gemaakt dat alle chauffeurs 's avonds kunnen zien wat ze de volgende dag moeten doen. Nou, een aantal mensen hadden wat hulp nodig om met de computer om te gaan. Toen ben ik eigenlijk aan een aantal klanten gaan vragen, goh, vind je het niet handig om op rekening te betalen in plaats van met contanten? Toen de penningmeester gevraagd van de dorpsraad, goh, kan ik jou de facturen laten sturen, want dan hoef ik dat niet te doen. Ja, zo is eigenlijk het is net een onderneming geworden eigenlijk. Het is gewoon. Anneke Walraven heeft haar eigen ideeën betreft ondernemen uitgewerkt. Je moet de lokale economie proberen te steunen. Je moet zo min mogelijk regeltjes en wetjes en dingetjes gaan doen. Je moet denken in wat wel kan in plaats van niet kan. Ik ben naar Wim de Mulder gegaan, die ken ik. We zijn aan tafel gaan zitten. Ik heb gezegd, goh Wim, ik heb voor jou een interessante deal. Kan je mij een prijs geven waar het voor jou ook winst maakt, zonder dat wij over ons budget ingaan? Na wat praten zijn we eruit gekomen. Ook het financiële plaatje moet natuurlijk kloppen. Nou, we krijgen van de provincie een bijdrage per jaar van €15.000. Daar moeten we dus de bus zelf voor verzorgen, in dit geval dus huren. En alles wat erbij komt aan brandstof en dat soort zaken moeten ervan betaald worden. En daarnaast hebben wij natuurlijk inkomsten nodig uit de ritten die gedaan worden. En dat maakt de zaak rond. Naast het organiseren en plannen om alles op de rit te krijgen, is ook onderhoud en stalling een essentieel onderdeel. Wij verzorgen verder voor de technische onderhoud alles, ook als er iets zou zijn voor vervangend vervoer. Het schoonhouden mag hier, ze mogen hier neergezet worden. Het is onze bus en wij verzorgen het zo goed mogelijk. Wij doen de verzekering, de belasting, wij doen eigenlijk alles. Je kunt het gewoon zien als, we zijn de mobiele partner van de dorpsraad Merselo die de bus beheert of de Kronenberg. Dus, Een rit met de wensbus kost €1,50 per zone en is dagelijks door inwoners, bedrijven en instanties uit de betreffende dorpen te reserveren. Op enig moment hebben we gekeken van hoe moet dat verder in de organisatie, want we kwamen ons dorpsraad niet verder met en toen hebben we een schot in de rooster, als dat zo mooi heet. We hadden op de Haag Anneke Walraven wonen en op een gegeven moment hebben we Anneke gevraagd, wilde jij die coördinatie te handen nemen, want wij komen door A niet verder, dan komen we de titel niet.